Ze botsen op een foto en is scoren de like. Want wij zijn vrienden, maten en even het samen. Maar het is eigenlijk net wat op het staan betreft. Maar het geeft je beste vrienden, daarom hoog is verdiend. Iedereen lijkt maar echte vrienden zijn die je dagelijks ziet. En dat betekent niet dat wat er is er niet bestaat. Maar op bescherming is volgens mij niet wat vriendschap over gaat. It's actually